Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Willem de Vries ontvangt alles na de grootste Frieske artiesten in het Woudegamaal. Zij spelen haar een grootste hit en tip in een speciale Frieske Top 100 Oral Meter uitviering. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Mooi dat is de best, jongen. Nou, dankjewel. Ja, Hoe is het met hij? ja best. Ja, nee, ik ga nooit het doen. Je vindt er wel wat uit. De putjes wat ik nooit aan taak kwam, nou ja, daar ben ik nog mee aangekomen. Dus ik heb een nieuwe nummers uitwerken, opnames, een nieuwe LP. Dus ja, ik probeer de tijd die ik nog heb zo goed mogelijk te besteden. Ik vind het heel mooi dat mij doorstonden. Wij nemen het maar even de Oral Meter sessies. Ja, in die titel leven we natuurlijk. Ja. En we wonen de Frieske Top 100, daar krijgen wij 100 hier Woudagamaal met elkaar verbinden. Dus dat komt mooi bij elkaar, wordt dat onbelangrijk. Doe best nog net om die 100 hier te hebben, maar doe best ook al even onderwijs. Hè? Hoe lang spelst je eigenlijk al? Ja, dat weet ik niet. Ja. Als je op waarom zocht, dan heb ik het eigenlijk altijd doen. Alleen ik ben me dat nooit zo bewust, maar als jonkje wil ik altijd al doen om dingetjes te bedenken. En ik had wel vestjes in een holle en zo. In mijn eerste band was ik basgitarist. En ik zong ik net zo vol, dat ik pas later kon, dat ik meer begon te zongen. En na alcohol heb ik de gitaar eigenlijk pas echt pakt. En ben ik echt meer singer-songwriter geworden, of troubadour, of nou ja, je houdt maar een naam. En ik leef hier nu al 24 jaar van mijn eigen versjes in het Friesk. En die 24 jaar die nemen ze me nooit meer aan. Ooit begon als timmerman, mijn muziek als hobby. Daarna ben ik professioneel muzikant worden. Ben ik bang dat het weer waarom gist, nee, in de beginperiode, dus we timmerman worden mast en de muziek erbij. Zo kennen, weet je net. Du stiest mij nog zo bij, dwarke uit mijn tijd. Er is een soort verwoon, maar dat blijft zo zweet. En wat er net leek op, mij mijn jeugd verdwijnt. Er is altijd die zin, die mij on die beat. Ik wil je zo graag wij, maar het vluchtverkeer. Maar ik doe nou vaker dus denken toen alleen. In die zit nog beweegt en ik steen haast stil. Het maakt het niet meer uit dat ik in zil. Ik reis je op een delde iedere oe. Altijd onderwijs naar je avontuur. De eeuw wordt voorbij, maar dat ik echt koe. De ei van elke reis is het paard waarom. Ik leerde hier het keertsen, dat is een treft. Ik leerde hier het reden op de slotsgreft. Ik kreeg mijn eerste tut in onder schut. Mijn verhaal met mijn dorp is nog lang net uit. Ik was je vrij in veel bij de grote veer. Ik struw er van het aardlaan uit de ziel sleet. Ik sjoeg mijn oude hut efter het fabriek. Mijn vlot is weer een boot, het draait meer ik. Ik reis je op een delde iedere oe. Altijd onderwijs naar je avontuur. De eeuw wordt voorbij, maar dat ik er kom. De ei van elke reis is het paard waarom. De ei van elke reis is het paard waarom. Ik roe door hele bergen in hemelsk sneeuw. Maar zeg daar net te terp dat mijn witse stier. Ik bezag de grootste sterren
van de vraag, maar vond er net het dorp dat ik van had. Ik dwarm je maar waarom die tjerke toe. En werd al mijn gereis is het door. Lees mij dan in die groen als ik Safie kom. En naar mijn allerlaatste reis het paard waarom. Want de eind van elke reis is het paard waarom. De eind van elke reis is het paard waarom. De eind van elke reis is het paard waarom. De eind van elke reis is het paard. Bloed een mooi nummer, het paard waarom. Nummer zo'n, vrienden hier in de Frieske Top 100, Pieter. Vind je het nog altijd leuk om dat nummer te spelen? Ja, ik heb dan eens gedaan voor de AT-uitdenking in 1999 in Marsum. Dus de laatste dag van het jaar voor het nieuwe millennium moest een speciaal lied van komen. Dus het gaat eigenlijk gewoon om Marsum. Mijn generatie Marsumers, voor die generatie is het dan eens, als ik het onder de shirt, als ik het erhoor had, onder de shirt, dan weet elke Marsumer wat ik daarmee bedoel. Alleen het is een heel universeel onderwerp. Dus in die zin spreekt het tegenover meestal wel aan. Het is al bij een tijdje geleden dat er een album vooruit kwam. En dan mag ik eigenlijk zeggen, er komt een LP aan, hè? Ik heb een nieuwe versjes dat ik net aan het kom. Dus ik wil die toch weer eens vastlezen. Dus een opname maatje. Ja, een CD. En toen ik daarmee begon, toen werd al het tijdrak van de CD. Dus ja, dan maak ik een CD. Maar uiteindelijk was het graag een LP maatje. Een LP is veel mooier. Vroeger is dan die LP's, die hoezen, die kosten dan een klappen en ik kost de teksten mooi lezen. Ik ben vaak hele kunstwerkjes, die LP-hoezen. Dat vond ik altijd mooi. Dat heeft mijn CD toch minder. Welk nummer is eigenlijk de maan als het ware? Nou, een nummer van het nieuwe album, van de nieuwe LP. En dat is wel een beetje spannend, want ik heb het anders nog nooit spelen, voor het publiek, zeg maar. Je bent mijn publiek. En het is een lape tekst. De knoffel is heel oude tekst. En ja, het is nog heel vast. Er wordt graag het is een verhaaltje wat het vertelt, dus er wordt maar er worden wat boatje. Het ene wat meer klam als het oren. Met wat dynamiek in zitten, ja, en als de nummer vaak voor het eerst speelt, dan is het nog wat vlak. Dus dat is. Dus, maar het kan dus na deze opname alleen nog maar beter worden. Hoe heet het en waar gaat het toe? Frieske boerenzoon. Hier voor het werk, hier voor de willen, en er werd je nu. In Canada, daar maak ik een hele lange reis. En helle in een likkerstoor wat bier voor onderwijs. Een klant die tienerregens, die herkende mijn accent. Hij zei, yo, kom uit Friesland, oh wat aardig je hoe kent. Samen maken wij een praatje, hij handelde in Seert. En ik zeg dat er in een hele grote auto reed. Ik hier het witte ken, het is ik heel gewoon. Overal daar sto komst, treft een Frieske boerenzoon. In Zambia, daar wie ik op safari en ik geef. Naar het allereerste kroegje dat er aan een route stier. Ik helle een paar pilsjes en ik rekke importeer. Maar een jongen hier uit Friesland en we namen er een meer. Droog die nog door de stage, wie er daar ik kwam. Hij zei, ik ben je ranger en ha een Afrikaanse faam. Ja, ik hiek het witte kin. Het is een vast patroon. Overal daar sto komst, treft sto een Frieske boerenzoon. Hier voor het werk, hier voor de willen, en de weet je nog. In de financiële sector, ICT of logistiek, bij het bouwen van een brug of het lezen van een dik.
Bij de handel in machines, in de olieindustrie, bij het baggeren en slepen en de groene energie. In de Sahara op de Noordpool, de havens van Shanghai, de steppen van Kazachstan, het vleerveld van Dubai. Ze doen het overal goed, er is geen houden aan. Overal des toekomst treft een Frieske boerenzoon. Hier voor het werk, hier voor de willen en de wetje doen. Ik weer eens in Nieuw-Zeeland op een grote boerderij. Nog neer zeg ik op één plak, Samprotte Frieske kei. De boer zei, ja ik ga het hier tegen naar het zin, omdat ik hier weer boerenondernemer wezen kan. Hij helle uit de koelkast een kratje vol met bier. Hij zei we zullen proosten, het weer een best hier, wat de tak omspringen zal. Ik had er weer nog toen, ja hoe des toekomst treft toch een Frieske boerenzoon. Hier voor het werk, hier voor de willen en de wetje doen. Hier voor het werk, hier voor de willen en de wetje doen. Hier voor het werk, hier voor de willen en de wetje doen. Ja, maar zoen naar de Oralmeter-sessie van Pieter Wilkers op deze prachtige locatie, het Woudegemaal, hier op een Lemmer. Je kan ook nog stemmen op de Frieske Top 100 en wat mij onbelangrijk, graag wordt Nijwijk. De Frieske Top 100.